Middag, dames en heren. Welkom bij Catrock 6 voeren. Mijn gast vandaag is zo Christian. Welkom is zo van Pinnacle. Fijn om te jou. Dit was een warm markt geweest, hè? Dat is een baie iemand geweest in boeren, denk ik. Met jou zitten we altijd. Ja. So, maar ik ben hier en het is lekker om te zien dat die markt opgeteld en ons weer goede prijzen op de wereld. Ja. Weet, ik heb net vandaag een vergelijking gedaan. En laatst jaar diezelfde tijd is je tenminste 43 rand duurder. Ja. Als diezelfde. Die grootste beweging was hier in toen op groot geweest. Ja. Wat nou uitgestaan het. En ons zien dat komt al weer een tijdje dat je dan vanaf microfoon die meeste microfoon beklopt. Ja. En dit is niet op je show dat was niet, dus op jouw mediums, op je brainstroke. Du hast dit alle types. Man ziet niet die korte types, die rare pensen en kort logs. Ja. Die stijfel uit vooruit ons de man uitvoering was. Dus jouw coins, je collega en je radio, so dus die zwak pensen ook. Zwak pensen dat toch wel dat maar de uitvoering was kleiner als weinig. Vachte, ja. So dis eigenlijk goed om te zien dat dit op vertrek in je goede rol en weer krijgen wat de woord te krijgen. Ja, yes. Dat is allemaal moet zien. Nou, so, ek dink ons is een bijna 20 jaar toen ons het vlakke. Ons gaan verder terug nader aan die vlakke van 2018, 2019. Ja. Ja, ik sluit daar niet, dat is die lijkt Ja, en maar is het dan die rechte rust en die grafiek is niet recht. Dus nou, ja. Als je kijkt, die top 10 Batman aanhei tussen spits van de Astor. Topprijzen 147, 139 rand. 200. 200, ja, het is goed. Maar wat interessant is, die rode Philips wat die zo was, met de 17 micro, 220 hou. Ja, maar ik denk nou is weer lekker geweest om te zien dat er was die enkele loten wat nergens 200 dan. Ja. Je hebt maar keer als iemand verkoopt het zo net als 200. Je weet je, dat komt uit mijn, wat was 21 micron wolwaard voor 150, 160 hard. Ja, so dit is clear prijzen voor die bol. En ons zien dit als Marianne, onder die top 3, wat ons die laatste 5, 6 spelers die gehad het nie. En dus daar komen we uit terug. Ja, yes. So, wisselkoers, die raad is baie sterker geweest, amper 2% deur die dag. Die stilstaande het ons so maar stijgende waard. Ja. Ja, het was positief, ja. So in die tijd waar ons gedraaid wordt, wat van die currency die met de mobile dingetjes zelf met de currency die is in kwart van ze. Ja, yes, this is een bol al die staaf geweest. Niks in het vloed van weet ik aan de voordeel van strijd op brengen, ja. 100%. En ik moet zeggen, hier is het een beetje paniek wat ik zie in die markt. Dus volumes is wereldwijd dat een bovenproductie. En ik denk dit ook als wat die zich gaat op die markt. En dalk hier is weer van wat te zien in die markt. Alhoewel het zien wel dat je verdere verbruikers achter die pipeline beginnen die prijzen aanvallen. Dat is een goede ding. So dus ja, ik denk niet dat is helemaal bij die prijzen wat die markt op bestaan niet, maar de wel in de richting weer. So dit is rechtig goede nieuws. Ja. So die aanbieding gewoon klein blijft. Je gaat niet waarschijnlijk weer een 20% stijging in productie krijgen. Waar je jaar op like niet. En nou, als je het in perspectief zet, die volumes waar je strooien af is, voor die laatste 2 jaar is die hele Zuid-Afrikaanse skeerskop. Ja, wat in het jaar tot jaar, ja. Precies, dat het al is. So, en dan ik denk, dit is die paniek voor arbeiders. Dus die oudste bedrijf uit. Ja, want we bestijden, en als productie, zien we een beetje van de wegstellen, die prijzen wat we uit het vaartbare vlak is voor buffet. Ik denk dat Zuid-Afrika gaat het moeilijker wees. Want als het jouw 15 balsgeessels daar om weer van terug te komen, is amper dan. Ja. So, jouw grote is het minder gewaakt, maar hij is nog steeds van, hij nog moeilijk nog voor het olie en om uit te breien is makkelijk. Ja. So, yes, maar dit gaan niet binnen die volgende seizoen veranderen. Nee. Ja. So, ja, dan moet ons die prijzen verniet en als daarmee kan aanpassen, de eindsoortmaker, dan kan ons niet werken. 100%. En internal, ons dan wordt dat als een gezonde market. Ik is behoorlijk als ik mijn boeren dus Dat is maar boeren is. ja. Ja, but
Ja, en ek dink dit is dit. Volgende week het ook 7. En ons hoop ons hou die vlak op. Baie dankie. Dankie.